Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de overheid de vakbonden aan het uitdagen is. Tenminste, dat is de uitlating van de voorzitter van de NAPB-vakbond, mevrouw Thijsse Isidora Loanju. Haar boodschap aan de overheid is: daag ons niet uit. Heb respect voor de vakbonden en zorg niet dat dit een soort strijd wordt tussen de bonden en de overheid. En dat zei ze tijdens een vergadering van de ambtenarenvakbonden onder het CGOA. Die hebben gisteren gereageerd op de positie van de regering. Maar de vakbonden maken zich vooral druk over het feit dat het geen strijd moet worden. George Hernandez van de APVO die zei dat er vooral respect moest zijn voor de vakbonden. En dat er ook geen valse informatie door de overheid moet worden verspreid over de positie van de gepensioneerden. Cooper en Pisas niet te vertrouwen, dat zijn de woorden van Amado Viltjes van vakbond SAP. Hij zegt dat de premier Gilmar Pik-Pisas en de vicepremier Charles Cooper momenteel dingen zeggen die lijnrecht tegenover eerdere uitlatingen van hen zijn. En dat was nog in de periode dat ze zich in de oppositie bevonden. Toen hadden ze respect voor de werknemers en voor de vakbonden. Nu is daar niks meer van terug te zien, aldus Amado Viltjes. En hij benadrukt dat de vakbonden wel met één woord praten. De regering wijkt voor geen millimeter. Het is een lang verhaal, maar waar gaat het nu om? Het gaat over het intrekken van de wet die de arbeidsvoorwaarden met 12,5% kort. Die wet is ingevoerd in 2020 in het kader van de coronaleningen en moet nu worden ingetrokken. Daar zijn alle partijen het over eens. De regering wil dat per 1 januari 2024, de vakbonden per 1 januari 2023. En de regering Pisas, zo heeft vicepremier Charles Cooper gisteren gezegd, zal voor geen millimeter wijken van haar standpunt. En dat betekent alleen per 1 januari 2024 volgens de regering en er wordt niet getornd aan de datum. Volgens de regering kan de wet ook niet eerder worden, niet met andere terugwerkende kracht worden opgeheven. En is er eigenlijk sprake van een non-discussie, aldus vicepremier Charles Cooper. Doen sluit zich aan bij de vakbonden. Dan is er ook nog de positie van de vakbond Doen. Die zit niet in het CGOA, maar die had gisteren wel een grote ledenvergadering. En in een volle zaal hebben de werknemers, dus de leden van Doen, unaniem 2 voorstellen ondersteund. De eerste gaat dat er een gestructureerde en duidelijke aanpak moet komen van het omgaan met de extreme hitte. Dat is een eis voor de leden van Doen. Ze willen een plan om ervoor te zorgen dat alle klaslokalen op Curaçao voorzien zijn van airconditioning of een systeem dat zorgt voor een betere werkomgeving. En daarnaast zeggen ze wat betreft de 12,5% steunt vakbond Doen de 5 vakbonden binnen het CGOA/CCV, Centrale Commissie van Vakbonden. De Doen is bereid om te overleggen om gezamenlijk het gemeenschappelijke doel te bereiken, namelijk het afschaffen van de 12,5%, waarbij de rechten van de werknemers in de publieke sector en daarmee ook in het onderwijs worden gewaarborgd. Waar we naartoe gaan weten we niet, maar de positie verharden zich tussen de bonden en de overheid. Maar er is nog steeds een onderhandelingstafel die open staat, aldus de regering, en men hoopt daar uit de problemen te kunnen overleggen. Reconstructie, schietpartij met agenten. Gisteren vond er een reconstructie plaats van een schietpartij waarbij een overvaller om het leven is gekomen en waarbij 4 agenten zijn betrokken. Het gaat om een situatie in Montaña dat plaatsvond op 27 september 2021. Een man reed weg van een gewapende overval en de politie achtervolgde het voertuig. Tijdens de achtervolging werden er schoten gelost en bij 1 van die schoten werd een verdachte geraakt die om het leven kwam. Wat zich precies heeft afgespeeld, dat werd gisteren in een reconstructie nagedaan. Het betreft een zaak waarbij 2 politieagenten en een lid van de VKC worden aangeklaagd voor opzettelijke doodslag. Daarnaast is er ook nog een agent betrokken die de boel onder de pet probeerde te houden. Volgens het Openbaar Ministerie is het een grote zaak en is het van belang dat ook de politie zich aan alle wetten en regels houdt.
Autodiefstal in opdracht, een opmerkelijke zaak. Gisteren in de rechtbank, waarbij een 18-jarige jongen voor de rechtbank verscheen, omdat hij wordt beschuldigd van 2 autodiefstallen. Die vonden plaats op 23 oktober 2023 en 5 november van hetzelfde jaar. Beide voertuigen waren van het merk Kia. Volgens het Openbaar Ministerie werd de jongen beloond met de diefstal met een bedrag van 1500 gulden, wat hij ook weer moest delen met mensen die hem hielpen bij de diefstal. De jongen ontkent alle betrokkenheid, maar volgens het Openbaar Ministerie is zijn schuld zonder twijfel bewezen. Omdat hij naar school gaat en werkt en nu op het goede pad is, heeft het Openbaar Ministerie 6 maanden voorwaardelijke jeugddetentie en een taakstraf geëist. De rechter sloot zich aan en ging akkoord met de eis en vooral met de waarschuwing om dit niet meer te doen. Reparatie van golfbreker bij Boase. Boase heeft laten weten dat de golfbreker bij het hotel in de wijk Marie Pompoen zal worden gerepareerd. Dat zijn grote reparaties en dat betekent ook overlast voor de omgeving. De overlast kan 4 tot 6 weken in beslag nemen. Maar het is van belang dat de golfbrekers, die de afgelopen jaren flink veel schade hebben opgelopen, weer worden opgeknapt. Zeker gezien het huidige orkaanseizoen is snelle actie noodzakelijk, aldus Boase. En dan gaan we nu over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Sint Eustatius, want daar wordt vandaag de verjaardag gevierd van mevrouw Busby. En Miss Mary Busby is vandaag 105 jaar geworden. Dat is natuurlijk een heugelijke gebeurtenis. En in een speciale boodschap heeft de gezaghebber van Sint Eustatius, Alida Francis, de viering aangekondigd. Miss Busby woont al vele decennia op Sint Eustatius, maar is geboren op het eiland Nevis. Volgens de gemeenschap is het een kranige vrouw en is vooral die 105 jaar heel bijzonder. En kijken ze eruit dat Miss Busby nog vele jaren op Sint Eustatius voortleeft. En de vele felicitaties komen van de hele gemeenschap. Dan gaan we naar Bonaire, want die heeft opnieuw prikken tegen griep, maar ook tegen corona ingepland. En dat heeft allemaal te maken met het Nederlandse beleid. In de 3e en 4e week van oktober kunnen 60-plussers, lokale mensen, maar ook overwinteraars uit Nederland, die ouder zijn dan 60 jaar, gratis de griepprik en de coronaprik halen. Ze kunnen kiezen om alleen de griepprik of alleen de coronaprik of 2 prikken tegelijk te halen. Mensen jonger dan 60 jaar met diabetes, longproblemen, hartklachten kunnen ook prikken krijgen. Het vindt allemaal plaats in de 3e en 4e week van oktober. En het is zoals gezegd beleid in Nederland om mensen boven de 60 regelmatig te voorzien van nieuwe prikken die ervoor komt dat ze corona kunnen krijgen.
Dan gaan we naar Colombia, want daar is sprake van enorm veel bosbranden. Dat heeft ook te maken met de bosbranden in Bolivia, in Peru, met de droogte in Latijns-Amerika. En Colombia registreerde deze week alleen al in 10 departementen verschillende bosbranden. Het is ongebruikelijk droog voor deze tijd van het jaar, al dus de autoriteiten in Colombia. En dat heeft ermee te maken dat er veel bosbranden zijn. Alleen al in de hoofdstad en de omliggende gebieden proberen brandweerlieden 7 bosbranden tegelijkertijd onder controle te krijgen. Door het hele land zijn er verschillende bosbranden. Alles staat op code rood vanwege het vuur. En ook is er sprake van zogenaamde monsterbranden bij Huila. Dat is in het zuidwesten van Colombia. En die beelden ziet u nu. Volgens het hoofd van het Meteorologisch Instituut heeft Colombia al een jaar te maken met recordtemperaturen. En dat, in combinatie met het gebrek aan regen, zorgt ervoor dat de bossen flink branden. Het is gevaarlijk en het wordt in de gaten gehouden. En Colombia is natuurlijk heel dicht bij Curaçao. Niet dat de bosbranden kunnen overspringen, maar het is wel een situatie die we ook hier in de gaten moeten houden. Dit was het belangrijkste nieuws. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Tot ziens. Dag.